Verdachte moet 738.000 Caribische gulden terugbetalen. En dat gaat over de zaak Troya. Die loopt al lang. In 2019 werd de verdachte veroordeeld tot het terugbetalen tot een bedrag van meer dan 738.000 toen nog Antilliaanse gulden. Hij is nu naar de rechter gegaan en heeft een verzoek ingediend om minder terug te betalen. Iets minder dan 60.000 gulden. Maar de rechter is daar niet in meegegaan. De rechtuitspraak was dus meer dan 5 jaar geleden. En het gaat erover dat de verdachte samen met de medeverdachte zich schuldig heeft gemaakt aan witwassen door gedurende 4,5 jaar deel te nemen aan illegale transacties met Venezolaanse creditcards. Die werden ingewisseld voor Amerikaanse dollars. Het gaat om het zogenaamde Troya-zaak. Die heeft toen heel veel aandacht gekregen. Er is veel over te doen geweest en ook om de bedragen. In 2019 was hij nog veroordeeld tot betaling van meer dan 4 miljoen, bijna 5 miljoen. Dat is daarna aangepast en hij wilde nu minder betalen. Maar de rechter zegt dat bedrag van meer dan 7 ton moet nog worden.